Het is wel mooi, maar... Ik ken altijd net van een lijndakje, joh. Nee, die gaat wel mooi met tape, maar de verf kroept onder de tape. En dat vind ik net mooi. Nee. Dus dat maken we nog een keer. Met dit al een broek aan, joh. Wat hè? Oh, die kwasties en verven en weet ik veel. Ja, dat mag wel even goed worden. Oh. Ja. Hoe wel, Jannie? Ja, toch wel. Oh. Ja, nou mooi. Ja, zo maar de tuin, hè? Ja, dit is net inderdaad volgende week ook lekker verder. Dat is het mooiste weer. Nou, het wordt wel mooi. Oh, het maakt mooi weer. Je bent nog wel eens keertje, hè? Ja, maar daar wordt het nou mooi van. Wat moet dit worden, jongens? Ik voor de banken nou. Ja, de middelste planken voor de banken. Oh ja. Oh, die moet wat sneller worden of zo. Nou, die moet even afskeren worden. Nou, we gaan ze 14 dagen geleden hebben we de boel skaafd. En nou, het is nou nog even opskeren en de randjes zou werken. Ja. En dan kunnen we ze eraan inzetten. De hoeveel winnen? De maakt alle banken bij naar zijn plankje maar. Dus. De rest wielt tegen. Met alle banken komen daar in Sjerken meer, toch? Nee. Nee. En we hadden de hele bank ook nog hellen. Ja. En die komen te vervallen. En de rest van de bank moet altijd dicht. Ja. Eigenlijk. Ja. Zit wat mogelijker. Hè? Ja, ja. Ja. Ja, net ook niet eens aan het doen hoor. Nee, ik val gewoon niet om hier. Hij komt hier doen maar. Ja, dat is wel. Ja, dat kan niet. Hey, goedemorgen. Jongen. Weet het wat? Ja jongen, we hebben een gelukkig huishouding van de man. Ja? Misschien hoe het dit komt, hè? Mooi. Wat doe dan? Wat ga je al even doen? Je bent in een riolering, jongens. Je bent met de hekjes en rekjes. Dat is juist het mooie. Je hebt het zagen, gezien wat er van. Elektrische man met het rennen. Mooi waar. Ja, sommige andere taken hè. Opbouw ging het. Ja, geef geen hem door. Er moet wat gebeuren, joh. Dat ging Wat wil je? Hier even zien wat hier gebeurt. Even zien. Ja, nou kijk. Je bouwt er een tank, jongen. Dan moet er een hoekje houden. Nee, wat dan? Dan moet er een hoekje houden. Je bouwt het net tegen, hoor. Nee, dat klopt. Is dat speciale meisje die dat even verhoren maar? De rest moet je goed bij waar. Zijn dit? En daar ben je heel goed in. Ik ben verfijnd worden. Ja. Maar mogen we koffie drinken, jongens? Ja, we gaan koffie drinken, boy. Zit er ook een beetje, joh. Ja. Wie een jongen hoeken. Ja. 1, 2. Ja. Ja, kijk op. Ja. Ja, ja. Maar ik even gewoon op. Kom op. Wat zit maar hiervoor? Ja. Er zit wel een hele hoeke plaat niet, jongens, hè? Ik mag je dat heeft ik goed zien. Wat je? Ja, de boel steken, jongen, hè? Nee, valt mij. De veren steken. Nee. Oh, dat is er al. Ja. Oh. Een eindje. Mooi. Nou, een eentje. Ja, oma. Heel leuk. Ze is wel druk nu, hoor, net, jongens. Mooi druk. Nou, er zit een mooi hoekje in, hè? Ja. Weet je, daar werd er mooi van. Liek het al wat, hè? Ja, je bent. Poeh. Koffie. Nou, een volle bak, jongens. Hè? Ik ben nou echt. Kom op, ik ben klaar.
Pak maar even. Ik heb er niet meer mee om net te Ja, maar ze mag nog thuis, hè? We hebben morgen heen houden, maar zo maar. Dit is nog wat een gord, jong. Don't work, hè? Ja, dat moet dit gebeuren. Hè? Don't work. De grondwerkers. Hè? Ja. Komt het hier boven op, jongens? Zo, dan gaan we gewoon op dak. Ja, zit op dak, ja. Nee, weet je, er is al heel wat gebeurd boven, hè? Ja, zullen we door de weken bouwen, dan hebben we wat timmerman. En ja, dit zijn de werkzaamheden die de vakmeester even warm hadden. Ja. En dat is de Leifel. Ja. Ik riep mooi, zei je van boven nou. Ja, En wat moet er nog gebeuren? zo, dan moet dit, hier komt aan aandekken door. Hier staat erop. Ja. Er zit isolatie achter en dan komt hier aan nog een ding overheen. Nou, dan ben je... Van aluminium of? ja, kunststof of aluminium, maar weet ik niet wat erop komt. Ja, zo. Nou beneden maar ik nog een bocht op, ja? Kijk naar twee bochten op, jong. Hè, er wordt wat dingen voor de afvoer van het water. Ja, ja. Maar goed skeren hoor, dan limit het net in. Geven we er net in door. Nee. We hebben er een even. Ah, dit zit de bekisting op bij gaan. Oh, zo. De stratenmaker eraan, die les nog gaat heen, maar het wordt maar even meer. Ik heb weer om straat nu. Ja. En die jongens zijn weer om stenen gaan. En de rare pijltjes die zit ik, markeringspijltjes die voor, wat is dat? Dit komt voor de verlichtingkabel in, voor de boerenverlichting. Oh, zo. Dus we wachten nog even op een klik, informatie. Want dan lees ik de hoofdontsluiting van het gas, het water. Ja. En de diepte, die mag ongeveer 40 centimeter diep lezen, dus ik mag de boel net zeker houden. Dan komen die oude man nog hier, wat we net hebben. Nee. Nou, en die, dat hout voor de boetenwand, dat is al hier al zeker? Ja, dus ik ben, Ja. dus Ja, maar net alles zeker? ja, Ja. alles is ben. Oh. Dat lijkt maar een beetje, maar als dat eruit halen, dan leidt 2540 strekkende meter. Zo. Ja. Ja, dan begint het echt een liedje, hè? Dat kleren is mooi, dan wordt het mooi, hoor. Ja.